Seksueel grensoverschrijdend gedrag van de directeur van het Fries Museum. Is dat een tendens en wat maakt je daar van? De Frieske Wieken, my Roelof de Vries. Vanuit de huiskamer van Friesland is dit weer de Frieske Wieken en dit binnen mijn gasten. Zij is Thierry met haar man, eigenaar van Maarsing en Van Stijn, schreeuwt columns voor de Leeuwardenkrant en is psycholoog en seksuoloog. Irma van Stijn, welkom. Voor jou de volgende stelling. Het is maar goed dat het Fries Museum van Chris Callens is. Graag ja of nee? Jeetje. Dat is moeilijk. Ja. Ja, voor nu ja. Oké. Zij volgt de situatie rond Chris Callens oppervoert en is dus cultureel verslagjouwer Wendy Kennedy. Vandaag de volgende stelling, Wendy. De Rie van Tavistoch van het Fries Museum had faald. Jeetje, dat is wel heel scherp, maar ik neig gewoon naar ja. Nee, ja. Zij is bestuurskundige en weet dus als je oor over wat vol en wat net kan binnen een bedrijf, Renske van der Tempel. Als je in je oor rijdt, dan is dat reden van ontslag. Nee. Dit binnen mijn gasten en dit weer de Alroende Frieske Wieken. De gegevens van 50 militairen die het werkje op de Vleembasis in Ljouwert binnen in te zetten op de sportapp Strava. Zij is er een fietsrit van Hoes naar een werkplak op de Vleembasis te vinden. En dat terrein kom je mooi de fiets alleen nog op als je de werkje. Zij is het van een vijand makkelijk te efterhelling werd is een mooi werker wennet. Een stekpartij op de merken, incidenten in de bus en stellerij. Alleenstaande minderjarige vreemdelingen zijn de AMV'ers die zorgen voor onrust in Sint-Anne. Een plan van aanpak moet deze problemen nou oplossen. Wat wij gehoord hebben is dat er ongewenst of ongepast gedrag door onze jongens is geuit in de bus. Dat willen wij ook niet. Dus besloten is om medewerkers te laten meereizen. Dus dat is even een heel snel concreet voorbeeld. De beschuldiging van grensoverschrijdend gedrag onder het adres van oud-directeur Chris Callens van het Fries Museum moet er ingrepen uitzocht worden. Dat zei deputaire Siebe Knol. Wij hebben afgelopen weken heel intensieve gesprekken gevoerd in onze organisatie. Het zijn hele mooie gesprekken geweest, heel openhartig, soms ook echt emotioneel. Dan gaat een raad van toezicht die blijkbaar gefaald heeft de afgelopen jaren om dit boven tafel te krijgen, zelf onderzoek doen of zelf binnen een instelling mensen gaat uitnodigen om daarover te spreken. Waarom geen onafhankelijk onderzoek? Ja, dit weer deze oor. Chris Callens, de directeur van het Fries Museum, werd het eerst uitgebreid bij deze treie damesoor hebben zullen. Ik ben heel blij. Want voor het eerst in de 21 aflevering van de Frieske Wieken hebben we eindelijk treie vrouwen aan tafel. We hadden vaker nog bezocht, maar ik Tajan, maar eindelijk is het Safir. En we beginnen altijd deze uitzending, Renske. Dan wist dat in de tussen natuurlijk vriendinnen van de show. Ja. Hoe viel dat trouwens? Ja, heel goed. Oké, heel fijn. Heel fijn. Voor u ziek. Wat voor cijfer jou zo deze week en waarom? Nou, ik zit eigenlijk meestal best wel heeg. Nou, misschien een zoon. Ik krijg wat de drokhand. En dan ja, dus dat vind ik dan wat minder. Ja. En twee ben je maar in de kiel. Dus dat topt dan ik wat. Dus het is, ik ben daar ik denk de echte maaitijd. Ja, daar ben we eigenlijk al je rond daar. Wendy, hoe ziet die weekend eruit en wat voor cijfer jou stoom? Nou ja, dan sluit ik misschien wel een beetje op. Want ja, ik ben positief ingesteld, dus ik zit wel een 6 jaar. Maar dat is net heel heeg, want ik wil eigenlijk vrij had deze weekend. Maar de kaan met z'n volle van. Vanwege al het nice wat we hier natuurlijk. Kijk, het Fries Museum. Fries Museum, bedankt. Ja, nou ja, ik wist het erbij. Maar dus ja, misschien mijn hechtpunt mag nog komen, denk ik. Ja. En wat doet dat dan? Ja, vrij en mooi waar natuurlijk. Ja. Irma van Stijn, mooi dat is de best. We mogen het tutoyeren, gaan we afsplitsen. Wat voor cijfer jou stoot deze week en waarom? Nou ja, ik ga voor een 10. Zo? Ja, dat heeft voor een deel met het weer te maken. Ja. Maar ook met de intense, warme, echte gesprekken die ik heb gevoerd naar aanleiding van de column die ik geschreven heb. Dat was niet makkelijk. Nee. Maar ik heb heel veel echt contact gehad. En dat vond ik heel waardevol. En natuurlijk zijn er ook dingen die niet leuk waren en ik ben niet zo fit. Maar dingen die er echt toe doen, die geef ik een 10. Okay. En het weer gaat daarin mee. Dat is hoopvol, maar we zullen het letten dan wel even hoe we die vrij scherpe column toch hebben. Ja. Eerst even een beetje het Nijs praten, zoals we hier altijd toch in de Frieske Wieken. Want we nemen zelfs het belangrijkste Nijs in onze provincie even terug. Te beginnen in Sint-Anne-prochie. Daar zullen begeleiders van het AZC voortaan in de bus meerijden om vat te komen dat famkes lastig vallen worden door jonge asielziekers. Ik weet zien dat een aantal alleenstaande minderjarige asielziekers in het dorp omleeg kan. Vind je hem dit een goede zaak dat dat gebeuren gaat, die begeleiding? Nou ja,
ik denk als er incidenten binnen, en ik weet net precies hoe vol dat er binnen, dan is het natuurlijk altijd goed om daar snel op te reageren. Onder een stekpartij. Dat jerde ik inderdaad. Nou, dat is natuurlijk net best. En ik jerde dat er wel plannen binnen. Ik vind het plaatselijk belang om de jongeren wat meer bij elkaar te brengen van het dorp en van het AZC in de Mayan Festival bijvoorbeeld. Maar ja, ik wil een soort Fabian van gemeenten waarbij ze dan juist als ze jongeren hebben in AZC's, dat ze ik direct ommelden, bijvoorbeeld bij een voetbalclub of bij een volleybalclub, zodat ik direct onderdeel worden van een team en van de jeugd eigenlijk in het dorp waar ze wennen. Zoals van verplicht integreren. Nou ja, en dat werkt het Jochem van de 10 keer perfect, want dan ben je op je teamgenoot en dan leerst ik ook in en dan zei ik net zo gauw meer iets onaardigs uit, onkunde of iets, dan. Dus die verbinding om die Mayan Festival 1 keer per jaar, ik vind het op zich heel sympathiek voorstel, ja. Maar ik denk, volgens mij moet je dat wat meer ziekje in de dagelijkse dingen. En zwaar je dat iedereen wat meer malker in de kunde komt. Ik denk dat dat meer oplast. Ja, ben je malker eens? Ik ben volledig eens. Ja. Het is al een saai begin van nu. Heel saai, hè? Ja. Sorry. Nou, ik vind in ieder geval altijd dan helpen, Sil. Want oké, je zet de burgerlieders in de bus. Maar je zoekt net naar misschien wel de oorzaak waarom iemand zo'n gedrag vertoont. Nee, maar ik ben vooral eens met wat je zegt. Je moet ze bij elkaar brengen, samen dingen gaan doen. En nu heb je hullies en zullies, zeg maar, hè? Wij en zij. En dat haal je dan weg. Dan word je één. En dan heb je het over gedragsnormen en hoe doe je dat. En kan je ook corrigeren op tijd. En alleen maar tegengaan helpt natuurlijk niks. Maar wat ik me vooral afvraag is, want het zijn dan jonge alleenstaande asielziekers zonder ouders. Ja. En Sint-Anna is natuurlijk al jarenlang een AZC. Ja. En waarom speelt dit nou ineens op? Ik dacht altijd dat deze groep altijd in trachten ziet bijvoorbeeld. Is dit nij? Wist het wel goed op Tarret van tevoren? Ik weet wel. Dus hoe valt het? Ze werd begeleid normaal toch niet als toch pleegzorg is maar. Dus daar wordt dan juist heel veel aandacht joend om richten op jonge meisken die het een internationale schakelklas elke dag gaan en zo. Dus denk je probeert er toch eigenlijk een beetje een normaal puberleven van te maken. En het is ook helemaal niet erg dat er dan eens een keer wat baat, want iedere puber doet wel eens nu voor de dingen of skelt of doet stom. Dat het bij de fase. Maar daar is ruimte voor op het moment dat je kan kennen. En net als het een vreemd iemand is die op iets docht, dien ben, dan krijgt heel snel verruwing. Dus. Opvangen van bands, en ik. Maar op ingang van april had Friesland namelijk net langer een crisisopvang van band, maar slimme psychiatrische problemen. Dat gaat om slimme depressies, het jaren van stemmen of schizofrenie. De kliniek in het Jelgershoers in Ljouwert keer dicht. In Mafestijn Robist, psycholoog. Ja. Hoe vervelend is dat zo'n crisisopvang dan dicht gaat? Is dat heel naar en vervelend? Nou ja, het ligt eraan wat alternatief is. Hè. Er is wel een alternatief. Daar is Smilde in Drenthe? Ja, daar is ook bewust voor gekozen als ik de berichten een beetje hoor. Dus op het moment dat je het sluit en er is geen alternatief, dan is het natuurlijk drama. Dat is afschuwelijk. Als mensen in crisis komen, dan gaan ze gekke dingen doen. Naar zichzelf of naar hun omgeving. Maar ik het wel weer iets dicht, denk ik dan, in plaats van dat er misschien wel wat bij komt. Want als je derde over jongerenzorg, in op de zon had jongerenzorg nodig, dat is natuurlijk net specifiek crisisopvang, nee, toch? Gelukkig niet. Maar dan denk ik, dat gaat er wel wat dicht. Denk ik, ze maken heel veel reizigen nou, dat is wat ik tocht. Want toevallig, volgens mij is het al een paar maanden, want toevallig ik in een omjouwing die het jeugd dan in Smilde hier, en die had ik gewoon dan vol een paar weken, elke dag gewoon uren heen en uren waarom reizig je. In crisis, dat is best wel heftig. Is de crisisopvang dacht ik, een klinische opname. Ja. Toch? En volgens mij is de opvang, de polyklinische opvang, gaat niet dicht. Het is echt ja, het is gewoon de eerste paar weken, 2 weken of zo, of 3. Maar het is wel dan het is wel elke dag. Dat is dan, als ouder denk ik, dat was bij een Benweg, elke dag was wel weer reizen. Dat is natuurlijk afschuwelijk. Ja. Maar wat is de belangrijkste reden waarom het sluit? Sorry? Wat is de belangrijkste reden waarom het sluit? Volgens mij is het een aannemend. Volgens mij, dat weet ik zeker. Het neemt al het taalmeesken dat er zit. En daarom zijn we. Het is efficiënter om het dan op één plek te zetten. Maar dan weet ik wat zijn door expertise volgens mij. Als dan op een gegeven moment kist er natuurlijk net met de echte expertsdeel zet, omdat er dan te min bij binnen. En dat doen we natuurlijk in de ziekenhuis zwaar. Dat we dat we zitten, dan maken we een expertisecentrum en dan gaat iedereen daarheen. Nou ja, daar hebben we natuurlijk in Greenshoe met kinderhartcentrum is ik een heel maatschappelijk gedoe geweest. Ja. En dat is ik heel begrijpelijk. Maar ja, dat is dus wel hoe we het in Nederland proberen op te lossen, dat we wel de echte expertise dan hebben.
ja, dat kun je dus net op iedere locatie. Je hebt altijd belangen, hè? Dus je hebt afstandsbelangen. Maar dat mag genoeg maar nemen. Nou ja, als in bende zit, is het denk ik heel naar. Inderdaad, was het ook saai. Dan was het in bende in de buurt heen, dan moest ik gewoon uit oren aan van het noorden van Nederland is maar ja, was het handhaven, was Ben op een goede manier helpen, dan is het misschien wel nodig. Ben je hem er klaar voor? Een bak mayonaise. Want elke week bepraten we weer het nice van uw website, van uw app. En neem even een paar dingetjes terug. Zit je hem op Strava? Nee. Ken je hem met wel Strava? Ja. Je kist kuieren, fietsen en dan kist dan die route op Del zetten. Ja. Zoen je hem, als je dat nou, stel je hem zitten er wel op en misschien ik wel oren apps, dan ken ik. Tik je hem dan wel eens aan de privacy en wat voor gevolgen had als je dat ding op Shen litte of dat die on is? Ik zeg jou heel. Ja, dat is volledig geen privacy. Nee. Nou ja, dat hield ik voor een tal militairen, want die hadden namelijk onderzoek naar dingen. Maar Tanko Strava had datajournalist juist vervaard van Omroep Gelderland de identiteit van 50 militairen die het actief zijn op de basis van jou het efterhellen. Ja, is dit nou de categorie beetje dom? Ja. Ja, je mag wel hopen, denk ik, dat mensen daar professioneel ik echt maar dwamde binnen. En dan slaagt het ik net meer om het privé, om het dan net helemaal om het dan los te litten is. Maar en ik denk dat je juist bij Defensie, dat je daar wel heel vol op wijzen moet, dat je zwaar hier, dat je het al een beetje. Ja, dat was mijn eerste gedachte. Maar misschien is het net dom, maar wel een beetje stom of zo. Ik weet niet of dat een nuance is. Ja, blijkbaar is er niet goed genoeg op gestuurd. Of ik weet niet of mensen zitten de hele dag gewoon met een telefoontje te spelen. Ik vind het wel een beetje dom. En het is vast ook begrijpelijk. Er is een Hutterin-app, hè? En dan kun je nou zo'n Hutterin bijvoorbeeld. En die houden een oor op het moment dat je op die basis komt. En je foto staat erop en alles staat erop. Dus ik denk dat al deze informatie al lang in Rusland ligt. Nou ja, dat blijkt wel. Want er zijn 50 militairen in Ljouwert. Maar hoeveel, even 400 volgens mij in enkele honderden militairen in het hele land. Ja, dus ik denk wel een kwestie van een beetje dom en niet goed gestuurd op hoe disciplineer je dat met elkaar. Moet je beter op sturen. Beter op sturen. Ja. Een wake-up call, zou ik zeggen. Ja, net weer dan. Hij met jij door de Seisling in Nijen-Woldwaren. Ja? Skiep, toch? Skiep. Ja. Ik wil eigenlijk eerst hij hem zelf wel eens toch een Seisbaan of een Seisling. Maar dat valt nou een beetje valt. Ja, sorry. Wat zeg je nou, skiep? Ja, schapen. Schapen. Eén schaap met zes lammetjes. Ja, en dat schijnt vrij bijzonder en uniek te wezen. Ja? Ik wil eigenlijk vraag stellen, hij hem zelf wel eens toch een Seisbaan? Nee, ik heb een fjouwer. En ik in fjouwer zwangerschappen. En prima sa. Oh, is ik een tvalling? Nee, echt fjouwer ben. Oh, sorry. Ik reken even verkeerd. Ja. Oké. Ik krijg er al een beetje lentekriebels van, toch? Ja, wis. En ik bedoel... Direct size lamkes, dan kunnen we iets beginnen, toch? We beginnen het aanste hebben over seksueel overschrijdend gedrag, maar het mooie waar, daar wil je me wel een beetje vrolijk van. Allemaal gezonde lammetjes? Ja. Nou, ja, dus ik nou goed voor Roenel nou daar. Ja. Ik hou van dit soort nieuws. Ja? Meer positief nieuws? Ja. Er is een positief nice app in. Ja, hartstikke leuk. Ja? Ja. Maar zorg je er dan wel voor dat je die oren apps en het oren nice ik lezen? Ja, dat lees ik wel, maar ik lees liever positief nieuws. Ik zie ooit een voetballer die vertelde het verhaal dat hij alleen nog maar op de positief nieuws app ziet. Zak gek wat is in hol. Ja. Ja, er zijn steeds meer mensen die echt nieuwsmeider worden. Omdat ze het nice eigenlijk net met echt verstouwen kennen. En dat snap ik op zich best wel. Okay. Ja. Het is er wat iets voor. De vraag uit Den Haag. Vrije keuze, eigen verantwoordelijkheid. Of moeten we er toch op een andere manier tegenaan kijken? Waar kiest u voor? Voorlichten en voorkomen of verbieden? Want uiteindelijk weten we wel, vapen levert ongelooflijke ernstige longschade op bij jonge mensen. Ja, voor de duidelijkheid, dit is Harry Bevers, VVD, Tweede Kamerlid. En hij stelt je eigenlijk de vraag, ja, vapen. En eigenlijk, wat maken we daar nou mee? Maar we dat verbieden of net? Wat is weerziet? Kom je hem dat in de praktijk misschien vaak zien? Mensen die verslaafd zijn of vapen? Nou, ik niet zoveel, maar wel ouders die daarmee worstelen of docenten. Ja, dus ik zie heel weinig kinderen. Ja, wat is je? Wat is hartstikke ongezond? Ja. Nog ongezonder dan gewoon roken. Ja. Wat is je? Verbieden, keihard? De fabrikant verbieden. Ja. Dat lijkt me een beter plan. Is dat realistisch? Dat hoop ik. Ik vind het echt crimineel. Ja. Gewoon crimineel gedrag. Ja. En het maakt jongeren verslaafd. En we weten allemaal, als je tegen jongeren zegt nee, niet doen, mag niet, dan vinden ze wel een weg. Dat vind ik volkomen logisch. Maar ik vind de aanbieders ervan, daar mag een dikke streep door. Maar was dan zolang dat net mogelijk is, de fabrikant en het maatje ervan verbieden? Het is vraag of dat überhaupt lukt. Ja, het is heel saai, maar ik ben het hier heel erg mee eens. Ja. Ik denk dat er echt een streep doorheen moet. Want alle mooie tendensen die we hier in de rookvrije generatie, die ben overal maar te zielen. Ja. Ik heb wat mij beginnen.
En tot die tijd, ik ben laatst een beetje van de partijgenoot van meneer Bevers, Vincent Karremans, die raap ik ouders op dat ze wat warm moest. Dacht ik, lekker makkelijk. Bij iedereen probeer het natuurlijk bijna van uit te houden en weerbaar te maken en de druk, eventueel groepsdruk te wisten. Maar het is echt heel ingewikkeld dat het oeral leidt en kist voor vertellen dat het slecht is. Maar dat wisten ik al jaren en dat wisten ze toen ze roken en dan stiet ik op dat ze de Deon Giest en toch die bensmoke of een VP? Eentje. VP, hè? Eentje, ja. Oeh, ja. En hoe je daarmee omgaan? Ja, ik geen idee. En het is ik al te let. Die is ik al verslaafd. Dus dan komt er dan maar weer eens aan. Ja. Dat nog net, Wendy, hè? Nou, die zoon. Dus dat hoop ik nooit. Nee, maar eigenlijk moet het gewoon correct zo ompakken als het smoken zelf. Hè? Gewoon een heel duur meidje. Want het had wel geholpen, dat beleid. Dus ja, dat is een eerste stap wezen kunnen. We gaan nu naar het Fries Museum, naar Chris Callens, de situatie daaromheen. Dus hij is inmiddels de art-directeur, Chris Callens van het Fries Museum. Hij wordt toch het 10 vrouwen beschuldigen van seksueel grensoverschrijdend gedrag. Dat is wat wij zien in de 10 jaar dat hij directeur weer. De meesten die het Callens beschuldigen van seksueel grensoverschrijdend gedrag binnen mijwerkers, maar ik meesten uit de culturele wereld. Omroep Friesland had de laatste week een mooi verskate meesten praat van het Fries Museum. Dat had vooral als het overal die, Wendy Kennedy. Kun je vertellen wat er nou al je Bart is daar Aron Jitten? Laten we beginnen even. Hè. Qua Nijzek, in januari communiceren het Fries Museum dat Chris Callens en het museum naam van elkaar vanwege financiële redenen. Er komt een reorganisatie, ze krijgen minder subsidie van de provincie. Dat weer dan de reden. Maar toen kwamen er ook gauw loerden bij u van, dat meestal wat vernuiveren wie en hoe dat verhaal, wat naar boeten al communiceert, is van maar er speelt het volle meer. Dus hoe sprake wijzen van grensoverschrijdend gedrag, seksueel grensoverschrijdend gedrag. En zo kwamen steeds meer verhalen bij u. Ik ben de Jouwte kranten dus. En dat is dus nou echt volop naar boeten kwam. En dat is wat we nou steren. Dat is het verhaal, wat is gebeurd inderdaad. Over sneun is het eigenlijk de bombasten? Ja. Wij zijn er echt mee bezig. De Jouwte kranten bracht het jeder. Die had men heel wat mee gepraat bij ek. Het is vooral seksueel grensoverschrijdend gedrag, vooral verbaal, gedragingen. Zo ik sprake werden van een patroon. Vooral tijdens boeten het werk. Bij borrels, in de kroeg. Het speelt ook al jaren. De Jouwte kranten schroot zelfs over een onranding. Vrouw zou bij haar kruispak wezen. Dat is eigenlijk wat nou op stritten leidt. Slim. Ja, zeker. Ja. Vooral ook omdat het een patroon is wat heel lang het worden had, denk ik dan. Ja. Renske van der Tempel, de beste bestuurskundige. En eerder staan je ook bij psycholoog en seksuoloog. Vanuit je vakgebied, kun je hem nou vertellen hoe vaak seks nou eigenlijk vak komt? Merk je hem dat soort? Het is mijn dagelijks werk. Dus dan ben je altijd ook een beetje gekleurd, zeg maar. Hè? Maar ik maak het heel vaak mee. En neemt het ta? Nou, wat er toeneemt is de dynamiek eromheen komt veel meer naar buiten. Ik denk dat het gedrag niet per se toeneemt, maar de tolerantie wel. En hoe we daar in een bedrijf mee omgaan. Er wordt nu sneller aan de bel getrokken. En er wordt ook minder sneller. Neemt het dan hier zelfs? Neemt het af? En wat bedoel je met wat neemt af? De tolerantie. De tolerantie neemt af. Ja. Alleen de manier waarop er op geacteerd wordt, hoe zou ik dat zeggen? De schaamte, de angst om er wat van te zeggen, om daar een beetje constructief met elkaar mee om te gaan. Dat is mijn dagelijks werk, dat gaat heel onhandig. Ja, dan komen we aanstaan nog eventjes verderop. Ja, er is verder helemaal geen onrecht die in Wendy. Wist je waarom net of hoe dat kan? Ja, ik had het idee dat wie bij het Fries Museum, die vertelde eigenlijk al gauw in december kwam bij de Rie van Tafersjoch de eerste melding binnen. Die ben toen ook naar de vertrouwenspersoon stapt en toen blijkt eigenlijk al dat er een jonge meldingsdingen weer bij de vertrouwenspersoon. Dus het is eigenlijk, tenminste wat wij dan jaren best nog wel vers en recent. Ja, en daarom zoek ik ze van lid een extern onderzoek uitvieren. Breng in kaart wat er al je gebeurd is en dan pas is er hoe zulke dingen praten. Eerst maar eens weten wat er al je gebeurd is. Ja, maar je kunt toch zeggen van er is geen, je gaat geen onrecht verdienen. Waarom doe je dat dan net? Waarom ga je dan net naar een politietaal en zeggen van dit is mij ook aan? Is dat te makkelijk? Ja, ik denk dat ik wel heel ingewikkeld is. Toch die dynamiek die er dan omheen zit. Bij jezelf al. Wat doet zo'n incident maaien en dan moet je dat vertellen. En als je dat dan vertellen, liep het dan het correct alsof je er zelf misschien wat ontwang kin hier en ik denk dat we, wat Irma correct, ik zei, dat dit kennen we gewoon nog net zo goed met elkaar. En ik denk wel dat de dynamiek
tussen malje en vrouwen en tussen bovengeschikten en ondergeschikten. Dat veroor het wol. En eigenlijk toch die hele MeToo-beweging. Giet het ik heel concreet over al dit soort incidenten. En we weten gewoon nog net goed hoe we daarmee omgaan moeten. En we hebben natuurlijk al je protocollen bij organisaties. We moeten voldwan als organisatie van al je dingen. Dus we moeten vertrouwenspersoon hebben. We moeten weten hoe we, wat het een soort van de procedure is. Als er ergens iets melden wordt of wat er iets baat. Er is ook een Rie van Tafersjoch natuurlijk die hier een rol bij speelt. Minister Bruin had zijn dat zij daar ik verzorg je maakte voor een veilige werkomjouwing. Had zij dan faalt, de Rie van Tafersjoch? Ja, wist je, dat binnen al die dingen, de must dan onvoldwan. Dus dat stiet dan, als het op papier stiet, dan in principe voldochter. En is mooi, hè. Dan kist vinkje, check, clear door wij. Wat ingewikkeld is dat het er natuurlijk vooral om gaat wat er ik daadwerkelijk in de praktijk bad en weet hoe hebben. En wat ik ingewikkeld vind, is dat op het moment dat er incidenten binnen, dan wordt zo'n gesprek alweer heel ingewikkeld. Want dan heeft echt mensen die troffen binnen, mensen die beschuldigd worden. Dus dat komt onder enorme druk te staan. De hoopst eigenlijk gunst iedere organisatie het goede gesprekje door, zonder dat er op het eerste gezicht wat onderhand liegt. Zodat het wist dat als er wat baat, hoe gaan we daarmee om? En dan hebben wij elkaar al lang in de eigen sjoen en dan weten we wat we onder elkaar hebben, dan weten we waar we heen moeten. En dan hoeft het ik net direct het einde te wijzen van zijn carrière of een onjefte. Dan is het een gesprek. En precies, Jerk Joosten. Ja, precies. Eigenlijk weten we best, er is best theorie over en praktijk hoe je dit handiger doet. Zeg maar, hè? Dus veel eerder een open cultuur. Maar nog even concreet naar het Fries Museum dan. Ja. Had de Rie van Tafersjoch die hier dan in faalt? Ja, daar zie je dat ik zelf ook twijfel. Want de Raad van Toezicht zit daar ergens boven. Daar dat is misschien ook wat probleem. Hè? Dat zij net echt feeling hebben met hun organisatie. Nee, ze binnen veel lager. Maar ze binnen de baas van de directeur. Maar het gaat hier om de directeur. En dat is natuurlijk het best wel tricky. Ja, maar in een good governance is ik altijd... zelfs een Raad van Commissarissen of een Raad van Toezicht moet afdalen naar personeel om hun verhaal op te halen. Dat is ik heel vaak een theorie die in de praktijk vaak net opgiet. En dus juist ik heel veel rieden van Tafersjoch die dat heel bewust net doen, omdat ze dan echt in het vaarwetten komen van een directeur en dat is hun rol net. Zij willen de zij willen de sparringpartner wijzen van een directeur-bestuurder. Ze moeten hem echt controleren natuurlijk. Hoe was dat dan als geen... Maar dat daalt dus heel vaak net in bij mensen die niet een hege functie hebben en dat vind ik best wel bijzonder. Want mensen denken dan, ik als bijvoorbeeld een bekende kaphest, wat we dan bijvoorbeeld bij de Voice Tune hebben of bij de NPO of zo. Dan heeft een bekend gezicht en dan juist mensen soms zeggen van ik ben nou gewoon, de kist gewoon je mij zeggen. Niks gewonnen. Dat is net meer gewonnen als je saffele heger stiest op het lerretje of een bekende kaphest. Dan is er niks meer gewonnen aan het contact. En dat moet toch in de cultuur en zo is dus heel erg verwacht je dat juist in zo'n positie dan zei ik in naar onder en ik in dat echt opheljen. Dus ik in net zeggen mijn doorstiet altijd iepen, vind ik zo vreselijk zinsie, want de drompel is namelijk gewoon 1,80 meter. Daar komt ze helemaal net doorheen. En dat moest je realiseren, dan moest het ophellen. Dus zie ik altijd bij de oorriet, tegenspraak is goed, ik van ambtenis. Dat moet je ophellen. Je moet er net zeggen, meest altijd chingas Jan. Nee, dan moet je zelf zeggen, wat vind je er echt van? Ja. En wat, even advocaat van de duivel, wat was sto? Ja. Wat zou sto vinden? En dan gaat het schuren en dan geeft niks. En dat is goed. Ja. En dat is het weenskje. En dat het deze riet dus net in. En dat daar weer ze net alleen in. Dat toch een hele hoop rieten van Tafersjoch. Zoals het begin van de uitvoering, wenn die wol op de stelling, het is even een heel ongenuanceerd ja of nee, maar door zoals wel ze haar faalt. Het is nog heel scherp zijn, hè? Maar was zo saai, ze moet het opheljen, maar dat is maar zo'n extra onderzoek extra. Ja. Opheljen wat er nou gebeurd is. En dat mij ze zich wel wat scherper door uitspreken, vind ik. Wat meer de lied pakken, juist nou wat er gebeurd is. Nou, de Rie van Tafersjoch gaan we hier uitnodigen in de naam van de voorzitter Hajo Apotheker, maar die vonden het net gepast om hier on te schouwen. Vind je hem daar wat van? Nou, daar vind ik niet zoveel van. Weet je, iets is nog intern. Ja, nu ligt het wel op straat. Ja. Ik ben ook niet betrokken, dus ik ga het ook niet over deze mensen hebben. Dus ja, hij zal daar zijn redenen voor hebben. Wat gaf hij voor reden dan? Ongepast. Hij vond het ongepast, ja. Dus je wil niet nogmaals iets ongepast doen. Ja, daar is er heel voorzichtig van waarschijnlijk. Ja, je moet maar nu vullen we het zelf in. Ja, ik zou het wel mooi vinden om dat juist wat te zeggen en dan ik om jou van wat voor organisaties zoen je eigenlijk graag gaan willen. Waar wil je dan heen? Ja. En Bob, dat als je nou een van die vrouwen binnen die kamer is en je jaren van een Rie van Tafersjoch net. Ja, alle loekjes gaan dicht. Ja, wat dat hij betekent via de wol zijn, Wendy?
Hij vertelde ik bij u op de radio dat zij vinden eigenlijk dat ze het intern al goed oppakt ha. Dus dat ze al goede gesprekken viert hebben met de managers. Er komt dus hier van, wat is er misgaan? Hoe kunnen we dit in de toekomst beter oppakken? Maar ja, dat denk ik van dat slaat denk ik een stap oer. Want ik praatte ook deze week nog met een woordvoerder van het museum. En die zei van wij lezen in de media ook nog nieuwe verhalen. Waar weet wat voor nieuwe verhalen er je nog meer binnen? Daar maar ze eerst beginnen van het goed in kaart van wat is er gebeurd? En pas dan kies mij ook in van en hoe nou verder? En ik denk dat het was het is ook heel gebroekelijk trouwens, omdat ik gewoon extern het was onafhankelijk. Ja, wat zij hij ook betekent de voorzitter van die van Tafeljoch had zijn we door nog een onderzoek of nog een extern onderzoek. Ja. Hier dat wolmatten in, maar verstaan? Nee, ik ben helemaal niet zo voor externe onderzoeken. Waarom net? Want dan gaat er weer een externe daar naar kijken. Ik ben ook niet zo voor vertrouwenspersonen waar je anoniem je verhaal gaat doen. Ik ben ook niet voor anonieme enquêtes. Ik ben voor vanaf het begin af aan... Kijk, nu voelt het bijna een beetje als trauma. Hè? Mensen een soort posttraumatische stressachtige reacties zie je. En eigenlijk zou ik willen naar posttraumatische groei. Als je vanaf het begin af aan die cultuur anders neerzet. Als het dagelijks taal wordt in je team. Wat willen we wel? Het gaat ook niet alleen maar over grenzen en zo. Maar ook over wensen. Wanneer... Ik heb begrepen dat deze meneer Callens sowieso... eigenlijk iemand was die uitflapte wat hij dacht... en dat hij hele monologen houdt. Dus dat is iemand die dus blijkbaar niet zo gevoelig is... niet zo sensitief is voor wat zijn gedrag bij de ander doet. Dan moet je dat dus op veel eerder sturen. Het is heel moeilijk. Maar dat is net gebeurd. Als je daaronder werkt, dus als medewerker... dan denk je, ik ben de enige... je schaamt je ervoor. Denk je, en wat doet dat dan met mijn baan? Dat is hartstikke lastig. Dus maar wie zou verantwoordelijk is dat dan? Met elkaar. Dat is niet. Maar is dat net te makkelijk? Nee, dat doe je met. Ik denk wel, want ik vond het wel. Want ik heb jouw column lezen en ik vind het altijd heel leuk als mensen iets opschreeuwen dat je dan eerst bijvoorbeeld denkt, precies dat. En dan op een gegeven moment komt er ergens iets dat je denkt, ben ik het je maar eens? Nou, dit ken ik dan echt gewoon een nachtje oeren sliepen en dan maar maar wekken. Dat is die tussendienst. Misschien maar we eerst even over die column nog, want dat is net voor iedereen duidelijk natuurlijk. Daar had inderdaad een column schudden in de jouw kanten. Kun je eerst even uitlussen, misschien net al te lang graag, wat bedoelt maar die column? Ja, nou, ik reageerde op, want op het krantenartikel, ik vond het ik vind het agressief om iemand zo aan de schandpaal te nagelen in de krant. Met 8 pagina's werd het uiteindelijk. Dus die man die kon zich niet meer verdedigen. Wat betekent dit voor zijn kinderen, voor zijn vrouw? Je bent voor je... Maar kon die man hem net verdedigen? Ik neem aan dat wij hij kwam bellen en hij wil net reageren. Zou ik ook niet doen als ik hem was. Waarom net? Nou ja, omdat je al helemaal neer bent gezet. Weet je, we hebben als het uiteindelijk over strafbare feit gaat, dan hebben we een rechtbank die dat doet. En ook dat is heel vaak... maar wacht even voor. Maak het verhaal even hoe de column dat is toch verstandig, Ja, dat wil niet zeggen dat ik het niet begrijp. Ik begrijp heel goed dat de stap naar de pers is gemaakt. Ik begrijp heel goed van die vrouwen hoe ze zich gevoeld hebben. Hoe akelig dat is. Ja. Dus ik snap die stap wel. Ja. En ik vind het agressief om het zo in de krant te zetten. Ik vind beide. Nou, dat wilde ik schrijven. En ik wilde iets schrijven over alcohol. Wat ik heel vaak meemaak. Overigens was het in het Fries Museum helemaal niet altijd met alcohol. Maar alcohol remt gewoon je verstand. En we zijn een van de jongens en er gebeuren dit soort dingen. Mm-hmm. Ja, dat vind ik, het moet gewoon niet. En ik wilde iets vertellen over psychologische veiligheid. Hoe doe je dat? Maar ja, goed, ik heb maar zo'n klein stukje. Dus ik kan wel 5 pagina's schrijven. Dus... Is een nuance dan wel een beetje vatval misschien in de column? Wat zei je? Is de nuance dan misschien een beetje vatval? Ja, dat denk ik. Want ik heb veel mooie reacties gehad, maar ook wel vrouwen die heel boos op mij waren. En allerlei aannames deden over mijn intentie. Ik heb het ook aan het eind geschreven. Hè. Ik loop de kans nu om een soort als victim blaming dame gezien te worden. Dat is niet wat ik doe, maar ik snap dat iemand het zo kan lezen. Oké. Ik wil graag nog inderdaad eventjes die column eventjes bij Del gingen. Ik ga maar gewoon mijwerkers van het Fries Museum bellen. En wat ik wel begreep is dat er een soort van consensus is bij de mijwerkers daar. Wat een beetje inhoudt dat ze ten eerste best wel verdrietig binnen over de column. En dat ik vind dat is de plank mislaast. En dat zit over het volgende. Over het feitelijke onjuiste deel eigenlijk. Dus schreef namelijk dit. Wat ik merk is dat vrouwen bang zijn om iets te zeggen over het ongewenste gedrag. Ja. En het vooral tegen iemand anders zeggen uit angst voor hun eigen baan. Mm-hmm. Maar deze vrouw die binnen wol naar hun leerlingjaan stapt, wol naar de ries van tas gong en zelfs een peteer 4 maar Chris Callens zelfs. Ja. Waarom schreeuwt ze dat dan toch? Ja,
Nou ja, omdat ik het las in de krant, zeg maar. En er ook een quote stond van de vertrouwenspersoon wilde graag dat ik met Callens ging spreken. Nee, niet ik, maar die dame. Ja. En dat wilde ze niet. Ze wilde alleen dat hij, zeg maar, bestraft werd of aangesproken werd. Dus het had met de toon van de krant te maken. Waardoor ik dat heb gezegd. Ik heb ondertussen ook 2 dames gesproken van het Fries Museum. En die hebben mij dit ook verteld. Mm-hmm. En ik snap ook die pijn. Maar dat was de reden waarom ik het zei. Dat had met de toon van de krant te maken. En een tweede reden is, je kan het daarna zeggen en melden. Maar als dan de dag daarna er niks verandert, dan durf je steeds minder te zeggen. Dus de manier waarop is aangesproken, is niet handig geweest. Is gewoon niet handig. Nee, want ik bedoel, het is wel, ze hadden wel gecommuniceerd naar hun leerlingen, maar het is nooit in al die jaren bij de Rie van Tafersjoch te lonen kwam. En het is nooit gezamenlijk. Nee, nooit gezamenlijk inderdaad. En wat ik wel echt beloeren heb van angst. Ja, dat maar ik twijfel heel erg. Van de meesten waar ik praat van, is het wel erg genoeg? Zulke dingen. Nee, en dat is echt wat ik denk van maar dat doen we ik als maatschappij maar. Ja. Hoor heel de meesten dingen delen. Dat we een beetje leedvergelijking gaan. En we zien het in dit soort artikelen vaak. Van bij iemand weer dus zelfs sprake van onranding. Dus blijkbaar is onranding erger dan wat die oren vooral die mooi maken hebben. Of het is geen verkrachting geweest. Nou, dan is dat weer minder erg. Wist je wel? Dat doen we mooi elkaar. En wat ik wel mooi uitgangspunt vind, is dat je het mooi elkaar veroordelen moet. Als een Riet van Tafersjoch daar een rol in spelen kan, zo mooi wezen. Maar je moet dat uiteindelijk maar ook wat op die werkvlier. Ja, maar die vrouw die zit wat dus. Ik ingewikkeld vind, waar ik zelf heel erg op omsloeg, wat ik ingewikkeld vind, is om het echt bij de vrouw je deel te lezen die dit nou mooi maken haar. Dat viel dan een beetje als van die dames die moeten assertief worden. Dus ik denk, dus hij is iets heel rats mooi maken. En dan moest dus de verantwoordelijkheid om iets te veroordelen. Toen dacht ik, waarom? Omdat er daar iets ondien is. En dat viel er bij mij. Nee, maar die snap ik heel goed. En dat staat er wellicht wat bout. Ik ben wel echt voor empowerment. Voor empowerment van vrouwen, eigenlijk van alle medewerkers. Dus sturen op een goede sfeer. Wat wil je wel, wat wil je niet. En als het ongemakkelijk is, zorg dat het op tafel komt. Kan je niet in je eentje met elkaar. Ja. Dus dat staat er eigenlijk. Ja, maar dat is natuurlijk wel mooi. Maar als je dat al doggen, wat is een vrouw die ik dien hè, en het helpt net, wat dan? Ja, maar dat is niet wat gebeurd is. Dit is 10 jaar heeft dit bestaan. Hè? Dat kan niet zo zijn. Nou, er zijn 3 vrouwen die één op één interpreteren over het gedrag van Chris Callens, mooi Chris Callens zelfs. En er zijn vrouwen die binnen hun leerlingjanen en het managementteam best om dit om te gaan. Dus het wie algemeen bekend binnen het bedrijf. Ja. Dus dat has ze wel dien. Ja, en dus als dat dus een volgende keer weer gebeurt, is er dus niemand die daar weer heeft op gestuurd. Dan wordt er weer je mond gehouden. Op het moment dat er tegen hem gezegd wordt, weet je, stop met borrels. En hij gaat naar de kroeg en niemand zegt, hey joh, we hebben het anders afgesproken. Dan stuur je er dus niet goed op. Hij had zelfs een baakhoofd. Het was zelfs een afdelingshoofd dat een baakhoofd van hem was. Dat kan toch eigenlijk ook niet, dat die cultuur zo ontstaat. Terwijl die personeelsleden het wel allemaal hebben aangegeven. Ja, dus er gaat iets verkeerd in die cultuur. Terwijl het een heel mooie organisatie is. Volgens mij werken daar mensen met een hart op de goede plek. Fantastische plek. Ja. Maar er is iets niet. Het is dus wel dreig om dat te veroordelen. En hij is dus, want zou dus in die column ik nog iets over leiderschap en leiders. Ja. Ja. En ik denk dat ik een hele mooie is. Dat is aan de ene kant verwachten dus wel. We willen heel vaak dingen van onderop veroordelen. En in dit geval heeft juist ik heel erg mensen in de top nodig die het goede voorbeeld jouwen. En die dat gesprek de hele tijd opheljen en beginnen en faciliteren. Maar uiteindelijk doet het maar elkaar. En kies natuurlijk correct zo goed leiderschap tonen als man of vrouw die niks gekomen is, lauwe zelfs, die niks gekomen is. En zou het je toch goed hebben maar. Ja. De indruk die ik vooral krijg is dat juist op de werkvloer er heel veel mee wastel is. Ja. Dus echt terug de managers en dat het op zo'n manier dus waarom was zijst in stormbleur. En dat zij gewoon er net uitkwamen eigenlijk. Maar ik kan me het voorstellen, als de peteren West haar Ekman Callens vertrouwenspersoon, dat het gewoon net bekend is. Waar stuurt uiteindelijk van altijd zo'n cultuur met goed wezen, zijst. Maar uiteindelijk altijd als je net helpt, waar moet dan uiteindelijk actie ondernemen? Dat is voor die Riet van Tafersjoch natuurlijk, want die hadden daar zegt, die zullen nooit functioneren van een directeur. Die binnen het net aandaalt en dus dus dan weet je net dat een hele cultuur ontstien is
die van mensen ongezond is. En daar moet je dus het beteren hoe via de mars aan directeur. En oors moet je zeggen, dit is een functioneringsgesprek. Hoe kan het dat mensen mond houden? Ik wil nog één passage uit je column van lezen. Je directeur anoniem via de media aan de schandpaal nagel ervaar ik niet als assertief, maar als agressief. Ja. Waarom die term agressief? Omdat ik het heel agressief vind om iemand zo... Waarom? Ja, het is niet in... maar dat vind ik van heel veel dingen huppakee in de media gooien. Ja. Iemand maakt fouten. Maar net hoppakee natuurlijk. Die vooral, je had het eerst meerdere keer intern. Ja. Toen is er een jouw krantenjournalist bij hun kaan en had ze een verhaal. Ja. Dus het is niet hoppakee natuurlijk. Wat ik wil spelen, denk ik, is het ongenoegen, denk ik, wat er naar buiten al communiceert is in eerste instantie. En dan krijg je een erkenning van mensen die het elkaar mis. Ja, dat denk ik. Ik snap. Ja, dus zou gewoon dat het echte verhaal bekend was, denk ik. Weet je, snappen, doe ik het echt? Agressief vind ik het wel. Waarschijnlijk is ook het gedrag van deze directeur te snappen. Dus hij zal heus niet denken, nu ga ik eens even iemand ontzettend lullig gevoel geven. Ja, het is echt ergens waar ik kom. Zijn gedrag is absoluut zal logisch zijn. Ja. Te tolereren is het niet. Psychologie is geen excuuslogie. Maar dan afsluit het nog even. Stel, ik krijg te maken met seksueel grensoverschrijdend gedrag. Ja. Wat moet ik doen? Nou, dan wellicht sla je terug. Als dat niet lukt, bevries je waarschijnlijk. Dan doe je niks en dan denk je, nou... Teruglaan, dat is dat... Godzijdank, wat is me nou hier overkomen? Dan ga je daar met mensen over praten en dan haal je degene erbij om wie het gaat. Dan ga je denken, wat heb je in mijn hemelsnaam gedaan? Waarom is dit gebeurd? En als ik dat niet durf? Dan vraag je een collega of een leidinggevende. En altijd nog al je niks uithalen, want dat is dus je bad is maar. Ja. Iedereen heeft op zijn eigen manier je maar omwrakselen. En uiteindelijk is blijkbaar de manier geweest om dit toch nog naar boeken te krijgen. Ja. En dan is dat dus agressief. Maar dan denk ik, hoe erg is dat eigenlijk dat agressief is? Maar dat is heel leuk wat je zegt. Want het is een manier die te snappen is en logisch is. En daarmee nu, hij is ook vertrokken. Hij was al vertrokken. Mm-hmm. En dan nog kan je iets agressief vinden. Nou, een eigen voorbeeld. Ik weet nog een hele tijd geleden, was ik een stuk jonger. Toen stond ik in Paradiso een biertje te drinken. Ik was 18 of 19 en het was hartstikke druk. Ik stond te kijken en er stonden een paar mannen achter mij. En ik kreeg zo'n hand achter me langs zo in mijn kruis. Nou bevroor ik niet. Ik draaide me om en ik kwakte het bier wat ik in mijn hand had in het gezicht van de man. Dat was best wel agressief. En het had ook geen effect, want per ongeluk was het in de verkeerde terechtgekomen. Hé, wat jammer. Ja, balen. Het was wel een beetje dom. Nou ja. Maar goed, dat was een reflex. Dat was een agressieve daad. En iemand... en het had, als het de goede was geweest, had het wellicht effectief geweest. Maar daarmee kan je het wel agressief noemen. Zo'n heel... ik snap het. En, maar wat bedoel je met racisme? Maar deze term te broeken zit. Toch deze term te broeken eigenlijk? Afsluitend, ja, afsluitend. Nou, omdat ik hoop dat de empowerment van vrouwen groter gaat worden en dat het in organisaties veel makkelijker gaat worden om assertief te zijn en aan te geven. Maar dan is het toch belangrijker dat juist zulke verhalen naar buiten komen en dat wij er nou zouden praten, denk ik dan. Ja, dat het meer los van naam en toenaam. Normaler wordt. Los van naam en toenaam, dat klopt. Ja. Dit is een belangrijk thema, maar los van iemand zo in de krant te zetten. Ja. En daarom is dan extern onderzoek denk ik zo belangrijk. Het eigenlijk. Ja? Nee, ja. Het anonieme net. Nou ja, ik vind het echt... ik luister het lijsten van de straatarts die ik volg, Tongelo, op LinkedIn. Als iemand mishandelt, dan ga je niet dan straf je degene die slaat. Dan ga je niet een zelfverdedigingscursus aanbieden. Ik denk als het incident er is, dan moet je op die manier... En dan is het helemaal prima dat degene die slaat een map waarom kriet of een consequentie richting zijn gezin bijvoorbeeld... aanvaarden maat. Ja. En dan daarna eens een keer dat je denkt, goh, laten we het hele collectief maar eens een keer op zelfverdedigingscursus. Maar dat is wat anders dan in de krant zetten. Nou, weet ik het. Ik heb ook mannen in mijn spreekkamer, die zijn op non-actief gezet. Gedurende een onderzoek. Iedereen weet, hij heeft iets gedaan. Ja. Die kunnen uit hun dorp vertrekken. En ja, ik vind dat niet oké. Nee. Los van dat ik het gedrag niet tolereer. Dat zijn twee verschillende dingen. Nee, dan kom je net uit. Nee, je kan nog heel lang moeten praten, denk ik. Wendy, nog tot slot nog even, wat is nog een opvolger? Hoe komt dat? Ja, ze zijn er ook bezig met interim. En ik denk, die gaan zo leuk het nodig, denk ik. En we willen altijd de beetje positief afsluiten. Dus we eindigen altijd maar de vraag, wat doch je dit weekend? Renske, wat was toch dit weekend? Ik zit wel eens een keer in het zwembad bij een zwemwedstrijd. En in een manege van een Hiesterwedstrijd. Maak me verklaaien samen mijn dochter Hiesterieten. Dat was helemaal leuk. Heerlijk, Wendy.
Ja, net te volle lekker van het mooie wagen hier een beetje in de tuin bezig. Ja, het valt een beetje vrij. Ja. Komt er van het weekend weer al in Nijs het Fries Museum. Irma Verstein, wat doe je? Ik wandel in het bos op de grens van Drenthe en Overijssel, in het Reesdal. Tink om de wolf. Tink om de wolf. En net op de app zetten. Nee, Strava. Tink om Strava. Ja. Ik mag mooi naar de helden van Heerenveen. Die zie ik live bij Omroep Friesland te volgen trouwens. Maar 40 oud-spelers van Heerenveen die erbij binnen. Dit weer de Frieske Wieken. Frieske Wieken.